Goedenavond en welkom bij een unieke uitzending van Nieuwsuur. Want Nieuwsuur is vanavond voor het eerst in zijn geschiedenis op de antenne in het Venlo's dialect. In het kader van het programma Dat is Andere Taal. De beul is ervoor. Hey, leuk. Die is er. Hallo Anne. Mijn dorp aan het kanaal. Heeft roederen. Twan Huis wordt in 1964 geboren in Zevenum, in de Limburgse gemeente Horst. Na de school voor de journalistiek in Tilburg werkt hij achtereenvolgens bij de Limburgse omroep L1, Stadradio Amsterdam en de VARA. Tegenwoordig presenteert Twan onder andere College Tour en Nieuwsuur. Ik heb een afspraak met hem in de studio van Nieuwsuur. Heeft Twan ooit last gehad van zijn Limburgse tongval? Twan. Hallo. Hi. Hoe is het? Wat spraken jullie thuis? Spraken jullie dialect? Ja, er is een mengelmoes tussen de dorpen waar mijn ouders vandaan komen. Dus mijn vader komt uit Grubbevorst, dat ligt tegen Venlo aan. En mijn moeder komt uit Hout-Blerik, dat is een vlek. Dat is een klein dorpje tegen Blerik aan, wat weer nu bij Venlo hoort. En ik denk dat ik een soort verbasterd dialect spreek tussen die twee dorpen aangemengd. Een beetje met Serums, zoals ze dat in Zevenum zeggen. En een beetje Horster. Dus ik ben totaal niet dialectzuiver. Nee, maar jullie spraken thuis wel dialect. Ja, nog steeds. Ja? Ja, we kunnen niet. Het dialect is onze moedertaal. En ik kan niet met mijn ouders. Ik kan wel met mijn ouders Nederlands spreken natuurlijk, als dat van ons gevraagd wordt, maar dat vraagt niemand. Dus als ik met mijn ouders op een vertrouwelijke toon wil spreken, of op een leuke toon, dan is dat in het dialect. Wat was de visie van je ouders? Hadden die zoiets van, we praten thuis dialect, maar we willen ook dat je ABN leert? Of was het gewoon dialect, punt? De meeste ouders die spreken met hun kinderen thuis dialect. En dan natuurlijk spreek je op school Nederlands. Dus het dialect leeft in die zin ook voort. Heb jij ooit gedacht van, mijn accent kan wel eens een belemmering zijn voor het werk wat ik wil gaan doen? Nou, toen ik van de school voor de journalistiek afkwam, die was in Tilburg. Dat was ook in een Brabants taalgebied met zachte G. Daarna ben ik stage gaan lopen bij de regionale omroep Zuid in Maastricht. Ik vroeg me toen wel af, blijf ik in dit gebied hangen vanwege mijn dialect en toonhoogte en zachte G? Of zijn er mogelijkheden boven de rivieren? En eigenlijk bleek al heel snel dat dat geen enkele belemmering was. En dus ik heb wel inderdaad even gedacht, misschien omdat ik uit Limburg kom, kan ik nooit in Hilversum aan de bak. Maar ik was de enige die dat dacht en niemand heeft daar ooit een probleem van gemaakt. Voor Twan was zijn tongval dus geen obstakel voor een carrière in de landelijke media. Maar hoe zit dat eigenlijk met andere beroepen? Is een bepaalde tongval of dialect dan wel een belemmering? Om dit uit te zoeken ga ik op bezoek bij professor Gerbert Kraaikamp, hoogleraar empirische sociologie aan de Radboud Universiteit in Nijmegen. Ik vind in mijn onderzoek dat er een vrij sterke invloed van dialect spreken uitgaat op carrièrekansen van mensen. Dus zowel in het onderwijs als in het beroepsleven zie je sterke effecten van dialect spreken terug. Negatieve effecten, absoluut. Dus als het gaat om die carrière, zijn het dialectsprekers die minder vaak in een leidinggevend beroep terechtkomen, minder vaak als manager worden aangesteld en dus minder succesvol zijn in hun beroep. Bij die verklaring is het heel belangrijk om te kijken naar twee oorzaken. Er is sprake van dat dialectsprekers door mensen die erover gaan om promotie te maken of om in een leidinggevende baan terecht te komen, dat die mensen een bepaald beeld hebben van dialectsprekers. Die hebben een bepaalde perceptie over dat die mensen wellicht minder intelligent zijn of wellicht minder goed in het bedrijf passen. En het zijn die mensen die de beslissingen nemen over oftewel promotie of degradatie of op een bepaald niveau terechtkomen. Dus dat is de ene kant van het verhaal. Maar tegelijkertijd is er ook sprake van een zogenaamde zelfselectie. Dan gaat het om dat mensen zich in een bedrijf minder goed thuis voelen. Ze passen minder goed bij de bedrijfscultuur. Als in een bedrijf iedereen zogenaamd standaard Nederlands spreekt en jij bent daar als dialectspreker een van de mensen die daar functioneert, dan zou het kunnen zijn dat jij in dat bedrijf minder goed thuis voelt. En dus ook minder snel zult opteren voor een hogere positie in dat bedrijf. Het dialectspreken wordt over het algemeen een beetje geassocieerd met landelijk, boers, minder intelligent. En dat heeft er ook natuurlijk mee te maken dat dialecten voornamelijk gesproken worden in de randen van Nederland, in het noorden, in het oosten en in het zuiden. En daar heeft de associatie van de stedelingen en de beslissers heeft daarmee te maken.
Ik denk niet dat het terecht is dat dialectsprekers als dommer worden gezien. We weten uit onderzoek bij lagere schoolkinderen die CITO-testen maken, dat er geen verschil is in hun testscores als het gaat om dialectsprekers versus niet-dialectsprekers. Zelf hebben wij onderzoek gedaan naar volwassen Nederlanders. En wij hebben een zogenaamde woordherkenningstest afgenomen. En als we die resultaten bestuderen, dan zien we ook in ons onderzoek onder volwassen Nederlanders geen verschil in verbale intelligentie, noemen wij dat dan, tussen de dialectspreker en de niet-dialectspreker. Twan was zich bewust van het feit dat een Limburgse tongval niet direct een garantie voor succes betekende. Dus ging hij voor advies naar Judith Bos, voormalig presentatrice bij de NCRV. Judith heeft al jaren een succesvol coachingbedrijf voor aankomend tv-talent. Hallo. Hallo. Dag Twan. Dag Judith. Wat leuk om jou te zien. Ik ga je zoenen, ook al is het 25 jaar geleden. Zo, ja, hè, zoiets. Ja. Twan, als jij vanuit Amsterdam die training gaat volgen, wat wilde jij toen zelf met je accent? Nou, ik vond het allereerst onbegrijpelijk dat ik de stap kon maken van een Limburgse zender naar Amsterdam. Dat ik in Amsterdam op de radio kwam, dat vond ik... dat begreep ik helemaal niet. Ja, onbegrijpelijk dat ze me hadden aangenomen. En de reden daarvoor, ze dacht erin, ik kwam daar als dienstwerker, dus ik kostte geen drol. Ze hadden me voor een paar gulden toen nog op de payroll staan. Maar ja, Hilversum lonkte wel, dus ik vroeg me af of het mogelijk was met mijn achtergrond en accent om überhaupt daar ooit aan de bak te komen. En ik hoorde mensen als Felix Meurders, die volkomen accentloos presenteerden. En ik dacht van, ik moet ook die kant op. In die tijd, we praten dus echt over heel erg lang geleden, 25 jaar geleden... Ja. Dat was toen veel minder geaccepteerd dan nu. Nee, maar er was wel een kentering aan het komen. Ja, was wel een kentering. Toen jij begon, was het absoluut taboe om iemand op de radio of televisie te hebben met een zachte G. Met een zachte G of met een accent. Ja, maar dat is in de loop van de jaren, in de loop van de 25 jaar, natuurlijk heel erg veranderd. Ja. En het is wel een beetje waar wat jij zegt, dat je toen jij begon, dat ook al aan het kenteren was. Ja. Alleen een zachte G werd al gauw gezien als een Brabo of een Limbo. Ja. En de mensen van beneden, de rivieren, dat was toch een ander soort en zo. Wat heb je met hem gedaan? Nou, niet het accent afgeleerd, want dat was ook helemaal niet aan de orde. Het ging veel meer over goed presenteren. Nou, het verbaasde mij dat jullie hier niet zeiden. Althans, ik heb gevraagd aan jullie, van, moet ik daar niet als een sodemieter iets aan doen? En bijvoorbeeld de harde G overnemen of wat dan ook. Ja. En tot mijn verbijstering zeiden jullie van, nee, moet je juist niet doen. Nee. Want daardoor verkramp je en dan wordt je presentatie slechter. Ja. Hou maar zoals het is. Ja. Maar ik weet zeker, als ik nu een oude radio-opname zou terugluisteren van 25 jaar geleden, dan ligt mijn tempo van spreken 10 keer trager, langzamer. Zullen we het laten horen? Heb je dat? Ja. We hebben alles. We hebben hier iets heel leuks voor je. Want kijk, we hebben hier een fragmentje uit 1985. Oké. Nou. In het andere gedeelte van Benidorm komen we twee dames tegen. Hoe ging je naar Benidorm toe? Je ziet afgelopen zaterdag gearriveerd. Waarom kom je naar Benidorm? Dit is echt bizar om te horen. Dit is hetzelfde denk ik als dat je naar je eerste televisieoptreden kijkt. Het is heel raar. En ik hoor absoluut het Venlose dialect van mijn ouders. Want wij spreken thuis het Venloos dialect. En dit is eigenlijk meer Venloos-Nederlands dan Nederlands-Venloos. Venloos-Nederlands. Ja. En heel traag, hè? Ontzettend traag, ja. Dus dat klopt wel, dat de dictie wat is opgevoerd. Je presenteert echt ieder woord. Saai. Als ik jou zo hoor praten, denk ik, oké, hij heeft een zachte G. Hoor ik nu nog wel een beetje als ik jou nu hoor praten op televisie. Maar het is inderdaad wat jij zegt, vooral het tempo. Ja. Nou, ik hoor ook wel een hele zachte G, moet ik eerlijk zeggen. Ja, en deze G is zachter dan nu. Ja. Je bent wel een beetje verwesterd. Zeker. Ja, dus het is, maar het grappige is natuurlijk dat die zachte G geeft ook aan jou een hele grote gunfactor. Nou, dat is heel raar dat je dat zegt, want het was, zoals je eerder zei, 30 jaar geleden was het juist een handicap. Ja. En nu zeg je dat het een voordeel is. Het is een voordeel. Hoezo dan? Bij jou is het echt iets unieks van jou. Je bent een van de weinige presentatoren met een echt een mooie, algemeen beschaafde zachte G. Is dat zo? Ja, absoluut. Ja. Heb je wel eens mensen gehad die wel zo'n accent hadden dat je hebt moeten zeggen van, sorry, dit gaat niet werken? Ja, die heb ik wel eens gehad, maar daar ga ik geen namen van noemen. Maar wat speelde daar dan? Dat het lelijk was en dat het afleidde van de inhoud. Dat is zo belangrijk.
Als je alleen nog maar het accent hoort en niet meer wat je zegt, nee, dan is, is de stem niet geschikt om te presenteren. Een dialect is soms dus geen pre voor een carrière buiten je eigen regio. Maar hoe zit dat voor iemand voor wie de taal zijn ultieme gereedschap is? Een acteur. Aan de theaterschool in Amsterdam geeft Edwin van Gelder spraakles aan Stijn uit Antwerpen en Rosa uit Drenthe. 2 acteertalenten. Heel veel geel stuifmeel. Heel veel geel stuifmeel. De kapitein van de pakketboot. De kapitein van de pakketboot. De kapitein van de pakketboot. Biddende paters, biddende paters. Biddende paters, biddende paters, biddende paters. Nu wil ik even iets anders doen. Jij doet een stukje van het begin, maar je moet variëren. Je doet een stukje zin. Bijvoorbeeld het begin en het einde kan je eerst gewoon in Hollands doen. Dan kan je het in dat Drents doen. Dan doe je het in het Limburgs. Je mag het ook in het Vlaams doen. Dat is ook grappig. Dan moet hij slecht Vlaams imiteren. Het begin en het einde aller toneelkunst heet Shakespeare. Het begin en het einde aller toneelkunst heet Shakespeare. Hij is de toneelkunst zelf. Hij is de toneelkunst zelf. Een natuurverschijnsel kan niet diepe verwonderen. Inniger liefde, groter eerbied verwekken. Een natuurverschijnsel kan niet diepe verwonderen. Inniger liefde, groter eerbied, inniger liefde verwekken. Want mag een accent wel of mag een accent niet? Ja, een accent mag natuurlijk wel, maar een accent zou altijd moeten berusten op een keuze van de acteur, uiteindelijk. Op het moment dat je nog vastzit in je eigen manier van praten, waarbij je dan bijvoorbeeld een accent hebt, dan is dat net zozeer een uitspraak als wanneer een danser bijvoorbeeld mank zou zijn of zo. Bij Rosa hoor ik eigenlijk Nederlands. Ik weet dat je uit Drenthe komt en als je een accent aanzet hoor ik het. Maar Stijn is voor mij een Belg, een Antwerpenaar, punt. Ja. Maar moet Stijn dat dan eigenlijk afleren en Nederlands gaan praten en pas weer een Belg worden als het een keuze is voor de rol? Nou, wel als hij bijvoorbeeld een Hollander moet spelen. Dan is het handig dat hij beschikt over de mogelijkheid om ook Hollands accentloos te spreken. Waardoor hij niet meer getypeerd wordt als een Vlaming. Maar dat is moeilijk. Het is heel moeilijk. Stijn? Ja, dat is best moeilijk. Ja, toch? Ja. Want hoe je het ook probeert, je hoort het toch, hè? Ja, er zijn kleine dingen die me blijven verraden natuurlijk. Maar ik hoef niet een rol te spelen dat de mensen achteraf schrikken dat ik een Vlaming ben. Ze mogen dat best weten, maar ze mogen er geen hinder van ondervinden. Hoe zit het bij jou, Edwin? Wat bedoel je? Nou, je staat hier zo keurig Nederlands te leren en elk dingetje, klankje en zo pak je. Maar hoe zit het bij jou zelf? Heb je ooit dialect gesproken of met een accent? Ja, zeker. Ja? Ja? Ja. Wat Amsterdams. Ja. Oh. Mijn ouders komen allebei uit Amsterdam. Mijn vader die komt uit de Indische buurt en mijn moeder uit de Dapperbuurt. En dat waren echt volksbuurten. En wij spraken thuis ook gewoon, en dat doe ik nog hoor, als ik met mijn moeder aan de telefoon zit, dan gaat het toch vaak een beetje zo allemaal. Ja, weet je dat. Ja, toch een beetje lui. En als we emotioneel worden ook, weet je. Als je boos wordt of zo, ja, dan merk ik wel, dan heb je die controle niet meer zo. Hoe heb jij dat gedaan, Rosa? Ja, nou ja, toen ik hier op school kwam, toen dacht ik van, nou, dat valt wel mee. Hoe ik, mijn accent, ik praat hartstikke goed Nederlands. Maar ik kreeg eigenlijk, het hele eerste jaar was een heel groot gevecht. Omdat ik kreeg bij alles te horen van, ja, maar je blijft het meisje uit de provincie. En ja, als je actrice wil worden, dan wil je dat natuurlijk niet. Je wil alles kunnen spelen. Gebruik jij je dialect nog wel eens? Ik heb laatst een liedjesprogramma gemaakt. En er zaten 2 liedjes in van Daniel Lohuus. En dat is een Drentse liedjeschrijver. Kun je een stukje laten horen? Van een liedje wat ik toen heb gezongen. Jawel. Als de ene wegvalt, komt er ook weer een bij. Als de cirkel rond is, begint er ook een overnij. Het is niet eeuwig mistig en eeuwig helder is het ook niet. Er komt altijd wel geluk verweer na een bult verdriet. Want het giet zoals het giet. Ook al denk je soms van niet.
Ja, het giet zoals het giet. En dokke van op aan. Heb de maar verduzie in. Want het giet precies zoals het giet. Met Twan Huis ben ik in Horst in Limburg. Het dorp van zijn ouders en van zijn jeugd. 13. 13, dat zijn wij. Ja. Dat zijn wij. Ja. Ja. Dat is je ouderlijk huis, hè? Dit is het ouderlijk huis, ja. Dus hier gebeurde het ook voor jou? Ja. Je kwam hier Dit pad is, af en... Mijn school, mijn lagere school is daar. Oh, dat is gewoon oversteken, je was er al. Oversteken daar. En dan is daar de kerk. Dus veel Limburgser kun je dat niet krijgen eigenlijk. Nee. En wat spraken jullie met elkaar? Wij spreken thuis, dus hier binnen in dit huis, nog steeds het Venlo's dialect. Maar zodra ik het huis verliet en het pad afliep hier en de straat over naar school, dan werd het Horster dialect. Want als je een ander dialect spreekt dan het dialect van het dorp waar je vandaan komt, in dit geval Horsters, ja, dan was je toch al snel exotisch en dan ligt de kans op uitbanning, totale verstoting, ja? Gulag-archipel, ja. Maar jij was dus, terwijl je de straat, was dat schakelen bij het oversteken ja, van dat ging nieuw naar een ander automatisch. dialect? Ik bedoel, ik ga het overdrijven, het was niet uit lijfsbehoud, maar een beetje wel. Want het was raar voor andere kinderen als je een dialect sprak van een stad of een dorp dat niet het Horster dialect was. Dus ik was tweetalig, al op jonge leeftijd. Venlo's hier, Horsters daar. Je ouders zijn thuis, zullen we even gedag gaan zeggen? Ja, ze zijn thuis. Laten ja? we naar binnen gaan. Ja. Hey. Hallo. Hallo. En goede reis gaat u? Zeker. En hoe is het? Goed, ja, met mij gaat het goed. Hallo. Goed. Hi, Johan. Ja. Wetshuis. Dag. Weer eens in het Limburgse land, joh. Alsjeblieft. Ja, ontzettend. Nog meer huis. Goedemiddag. Dag, Johan. Frits Huis. Wie laat gaan we vanavond naar het gashuis? Om 7 uur komen we naartoe. Oh. Ja. Om 7 uur. Dicht en weet toch niet, hè? Ja, dat gaat toch mee, of niet? Jawel, maar ik dacht dat we eerst naar de bibliotheek gingen. Oh ja, dan gaan we door eerst hier. Dan moeten we een broodje gaan eten, heb ik gehoord. Oh, dan gaan we dat doen. Oh. Ja. Ja, voel je je nou ongemakkelijk? Omdat ik erbij zit en jij dialect. Ik merk dat je een beetje... om dit te doen waar jij bij zit. Ja. Ik denk dat dialect, een van de leuke dingen ervan is dat het ook een intimiteit in zich draagt. Omdat je het maar met een hele beperkte groep mensen spreekt. Namelijk de mensen die je dierbaar zijn. En voor de rest spreek ik dat nooit. En op het moment dat... Kijk, het is natuurlijk een vraag die vaak gesteld wordt van... Hoe klinkt dat dan? Vraagt dan iemand aan je. Nou, op het moment dat iemand die vraag aan mij stelt, ga ik het niet meer spreken. Het is niet voor jullie bedoeld. Het is voor andere bijeenkomsten, namelijk familiebijeenkomsten. We spreken nu Nederlands met elkaar omdat jij erbij zit. Ja. Maar als wij onder elkaar zijn, dan kunnen we niet anders dan in het Venlo's dialect met elkaar communiceren. Dat zou echt volkomen absurd zijn als dat in het Nederlands zou moeten. Ja? Ja. Maar zit dat serieus zo... Dat zit zo diep, Johan. Dit is verschrikkelijk. Dat krijg je er ook nooit meer uit. Nee, maar serieus. Want is dat dan een hele andere conversatie die je dan voert als het in het Nederlands moet? dat voelt als een... Dat is zelfs zo sterk, vind ik. Als ik mijn gevoelens wil uiten, dan heb ik daar dat dialect voor nodig. Dat dialect, dat geeft mijn gevoelens, daar kan ik mijn gevoelens in kwijt. Ik merk het ook bij hem. Toen jouw zoon geboren werd? Ja, het eerste uur na de geboorte van mijn zoon heb ik hem in het Limburgs dialect toegesproken in het ziekenhuis. Ja. Maar onbewust? Totaal onbewust. Ja. Pas later, toen ik erover na ging denken en het moment van bevalling en alles wat er om me heen hangt, probeerde te reproduceren, realiseerde ik me dat ik hem in het Limburgs had toegesproken. Terwijl ik in een ziekenhuis stond, hartje Manhattan in New York. Dus je taal is zo sterk, en in ons geval dialect is zo sterk, dat op de meest belangrijke gebeurtenissen in je leven, dan is dat wat er meteen inklikt en waar je op terugvalt. Meneer Huis, mevrouw Huis, u heeft samen besloten om uw kinderen op te voeden in dialect. Waarom dat? Ja, dat zal ik je zeggen, dat ging vanzelf. Oh. In onze tijd werd er nog niet zo in Horst en in het dialect dat er in het gezin Nederlands gesproken werd. Dat begon wel steeds meer, maar wij vonden dat niet nodig. Twan, hoe was dat voor jou? Want jij ziet ook natuurlijk vriendjes die wel Nederlands praten en geen dialect.
Nee, dat vonden we raar als kinderen thuis Nederlands spraken. En dat had te maken natuurlijk met daardoor creëerde je toch een soort stand- of klassenverschil. Als kinderen al? Het idee was dan van, die voelen zich toch iets beter dan de platpraters. Het Venlo's. Zijn er nou typische woorden of uitdrukkingen waarvan u zegt, die moet je eens horen? Een echt Venlo's woord is een proos. Een proos? Proos. En wij zeggen bij ons in het dorp een luie stoel. En als je nou een vaatdoek pakt bijvoorbeeld, hè? Dat is in het Venlo's een schottelslet. Netze, dat is ook zo'n typisch Venlo's woord. Wat is netze? Netze, dat is kuiten, een beetje... Kern aanraken. Nou, nee, dat is een beetje pesten, ja. Netze. U was leraar Engels. Dat is later gekomen. Ik ben begonnen op de lagere school. Dus ik heb de Als kinderen leren leraar. lezen. Ik ben dus onderwijzer van beroep. Ja. Ik vond altijd dat dialect en dat Nederlands, die tweetaligheid, die vond ik dat die voordelen had. Ik merkte niet dat in de gezinnen waar Nederlands gesproken werd of in de gezinnen waar het dialect gesproken werd, dat veel verschil. Die kinderen die... Geen niveauverschil. Dat was geen niveauverschil. Het gaf ook geen garantie voor een toekomst in het later. Nou ben jij opgegroeid en opgevoed met dialect. Hoe ga je dat bij je eigen kinderen doen eigenlijk? Vind je het belangrijk dat dat blijft? Nou, ik vind het wel fijn als ze het kunnen verstaan. Ons dialect, maar ik voed ze absoluut niet in het dialect op. Omdat het natuurlijk, als je in Amsterdam woont, volkomen overbodig is. En, dan krijg je op school een raar. Heeft geen zin, nee. En bovendien worden ze al tweetalig opgevoed, maar dan letterlijk twee talen, Nederlands en Engels. En dat lijkt me meer dan voldoende. Maar het is wel fijn natuurlijk als ze hier in Limburg het dialect van mij en van mijn ouders kunnen verstaan. Maar dat doen ze. Ze verstaan het. Ja. Dus als ze met opa en oma zijn, dan begrijpen ze heel goed waar opa en oma het over hebben. Zeker. Zelfs in dialect. Ja. De vader van Twan zet zich in voor het behoud van kruisbeelden en kapelletjes in Limburg. Met z'n drieën gaan wij er een paar bekijken. Splinternieuw. Splinternieuw. Nou, we zijn bij het modernste kruis van Nederland. Het modernste kruis van Nederland? Naar links, hè? Kom maar op. Is er nou een verschil tussen de Nederlandse Twan en de Limburgse Twan? Of is dat dezelfde? Nee, dat geloof ik niet. Er is geen verschil. Ik heb op heel veel plaatsen gewoond. Ik ben hier geboren. Dit is mijn geboortegrond, dus ik voel me hier totaal thuis. Maar als je me in het centrum van Manhattan neerzet of in Beijing, dan voel ik me ook zo. Ja. Maar het is wel een verschil om hier rond te lopen in deze omgeving met mijn vader. En langs plekken te lopen waar ik wel een grote binding mee heb, natuurlijk. En dus het hoort wel bij mijn cultuur. Zoals het dialect bij mijn cultuur hoort, horen kruis en kapellen erbij, het Limburgs landschap. En dat is allemaal onderdeel van de plek waar ik vandaan kom. En omdat ik het hier altijd heel leuk heb gehad, heeft dat me de vrijheid en de mogelijkheden te geven om uit te vliegen naar andere landen en te werken waar ik nu werk. Ik denk, de Nederlandse Twan, dan is hij vaak bezig met werk. En het werk brengt mee dat hij 24 uur per dag bezig is. En hier, als hij hier komt, dan is het eigenlijk... Hij komt bij ons op bezoek. Wij vinden het leuk met elkaar, maar dan is het louter ontspannend. Hij komt hier niet om te werken, maar om met ons te genieten. Om te leven. En om te leven, ja. En dat maakt het grote verschil, denk ik. Words of wisdom. Ja. Van papa. Zo is het.